can do. If people got two. Yeah, two, man. Okay, let's go. Goedemorgen, zijn we weer. Vandaag ik heb net ontbeten. En zo gaan we hiken, fietsen. Ja, dat was de planning voor ochtend en middag. Dit is de uitzicht. Maar dit hebben jullie waarschijnlijk vast al gezien. Ja, boeien. Laat het gewoon nog een keer zien. Dan gaan we eens een keer een boot weghouden. Dat overleven we niet, denk ik. Zo, het is niet te lopen dit, man. Zo, dat is glad, hè? Dat is glad, man. Dat is glad. Daar gaan we dan. Fietsen. Oké. Nou moet ik een fiets uitkiezen. Ik wil die, man. Dit wordt mijn fiets. Skeer fiets. Maar gaan we hem gewoon pakken. Huh? Is je fit atleet? And at any time, if you want to stop to take a photo, please let me know, okay? Okay. And when we go up to the hill, we just walking in case the link could be broken. Okay. Oké. Die gast heeft een goede fiets, man. Fucking lelijk. Ah, allemaal ballen. Ik heb een spel nodig, man. Let's go. Dan gaan we weer. Yo, yo, yo. Hey, vet, man. Oh shit. Zo, hij komt dichterbij, man. Beter val je ons niet aan, hé. Anders eet ik je op. Dit is al een volgende stop, zo te zien. Oh, auto. Zeg hoi. Wow. Wow. Kutzooi. Kut, hè. Ah ja. Lekker soppen. Wel gevoelens, man. Ja, dat wel. Ja. Kom op. Je kunt het, hè. Easy. Easy. Oh. Shit. Oké. Oh shit. Shit.
Wow. Wat ging erop, man? Ông Bình đi giày vào không neo đâu. Nou moeten we klimmen. Tony Montana. Có rơi bên trong. Ben rơi. Không rơi, cẩn thận nó không bị rơi. Okay guys, it's time I need all of you turn on the light on your phone, okay? Yeah. Out of battery. Oh shit. Ik zie soms iets vliegen. Hey. Fucking ultra shots. Ja. We made it. We made it. Woe! Zo, ik zweet me helemaal pleuris in. Ook ouwe. Nou, ik hoop dat we makkelijker naar beneden kunnen. Zo'n glijbaan. Tjessig. Zo, hier gaan we lunchen. Dat is een lunchplekje. Zitten. Klein kindje. Hallo. They back, man. Ik heb hem daar binnen gelegd. Zo. Er zijn allemaal nieuwe sletten gearriveerd. Lekker. Ik zie Pfookz ook weer erin gaan, of niet? Ja man. Ja man. Met die andere guy, Engelse. Kijk niet. Daar heb je de bitches hunter. De bitch hunters, kijk maar. En daar gaan langzaam richting hun zwemmen. Ik weet niet of je dit kan zien. Ik zie niks. Maar hij is de Nederlander, man. Ja toch? Ja, er zijn twee guys. Dus ja. En nog andere bitches. Honey, fixer. Honey, fixer. Oh, wait. Just to let you know about your plans for tomorrow. If you're staying too late, repeat after me. Does anyone know how to say cheers in Vietnamese? Wait, cheers. I know what you're gonna Repeat after me. Yo. All together now. Okay. Good job, rabbit. Good job, rabbit. Good job, rabbit. Doe je deze, man? Den Bosch en Breda. Ja, je hebt er recht aan. Ik kan geen freestylen. Daarom drink ik nu mijn bier. Hij is de worst. Ik heb een job nodig, jongen. Dat is een microfoon, man. Oh, die DJ! Oh, die! Oh, die!